Yo gast, een hele goede dag allemaal. Arne hier en ik join deze game net. Gelukkig is hij net begonnen. Maar ja, alle nieuwe abonnees, ook welkom. En dit is Super Shotgun Zondag. Ik weet het, voor mijn normale abonnees. Sorry dat hij zo laat online is. Maar PSM was de hele ochtend niet beschikbaar. En toen hij wel beschikbaar kwam in de middag, wou ik eerst even proberen om MW2 te gaan doen. Maar dat lukte niet. Ik kwam alleen maar in hacked lobby's. Dus ik heb besloten om te wisselen naar MW3. En hoe heb ik hem niet? Nou ja, het zal wel. Maar ik heb besloten om te wisselen naar MW3. En ja, hier zijn we dan. Dus de tweede match die ik probeer. Want net endde de host de game. Toen ik 7 omheen stond. Dus dat faalde enorm. Was jammer, want dat was wel een leuke match geweest, denk ik. Begon in ieder geval goed. Hem hebben we nu in ieder geval met een headshot. Oké, Bouncing Betty die hier lag is weg. En dan gaan we naar C, want daar zie ik 2 mensen op zitten. Die hebben we in ieder geval. En dan gaan we eens kijken. Volgens mij is de andere die erop zat is dood. En dan gaan we weer even meehelpen met C-cappen. Of gaan we het alleen doen? Nee, er komt al een team mee te helpen. Nou ja, in ieder geval voor de nieuwe abonnees. Welkom. En terwijl ik dood ga. Welkom. En ik zal even snel uitleggen wat deze serie precies inhoudt. Super Shotgun Zondag. Het spreekt best wel voor zich. Het is gewoon ik op zondag met een shotgun. Een live commentary. En ik wissel per week per Call of Duty en per wapen. Dus ook nu heb ik gewisseld naar ME3 en de SPAS 12. En ja... Leuke serie. Op zaterdag doe ik Super Sniper Zaterdag. Zelfde principe, maar dan met een sniper. Oeh, ik wist niet dat daar iemand lag, maar... Oké. Nou ja, 6 om 4. En in ieder geval... Oh nee, we staan achter, maar goed. In ieder geval hebben we nu 2 vlaggen. Als we B wel vast kunnen houden. Oké, teammates hebben hem al gekillt. Daarboven staat iemand wegrennen. Oké, red screen. Herpaderp. Jou heb ik. En jij hebt mij. Oké. Zolang we 2 vlaggen vasthouden is het goed. Want dan winnen we. En ik wil wel winnen. Maar goed, ik wissel dus iedere week per Call of Duty en per wapen. Dit keer dus Modern Warfare 3. SPAS 12. En dat kan volgende week weer een ander... Nou ja, dat kan. Dat is heel erg zeker dat dat een ander spel is. Oh, en wordt geowned. Nou, jammer dat ik die niet had. Anders had ik echt een super mooie quad feed. Dat was echt even heel mooi geweest. Maar goed, ja, ik kan niet alles hebben. Hoe was dan een hitmarker? Nou ja, in ieder geval een headshot nu en payback. Want hij had mij net gekild. Even gestunt. Oh, daarachter staat iemand. Of 2 iemanden. En er kwam ook iemand in mijn rug. Nou ja. Even kijken waar de enemies zijn. Die komen hier aan en eentje heeft mij. Nou ja, ik speel 12 om 8. In ieder geval MVP tot nu toe. En een hitmarker bedankt. Teammate, ook al moest die enemy herladen. En had ik hem naar alle waarschijnlijkheid wel gehad. Tenzij die me was gaan knifen. En dat had hij ook nog wel eens kunnen doen. Nu is het even kijken waar de enemies zijn. Enemies lopen hier. En hier beneden. En voor de mensen die het zich afvragen... Ik heb net een setup video geüpload en ik heb normale controllers. Dus niet dat jullie denken dat ik spring en gelijk weer ga liggen. Dat ik een scuff controller of zo heb. Nee, ik speel gewoon... Ik weet niet, als ik met een shotgun speel dan doe ik dat heel veel. Jump shots en gelijk gaan liggen. Heel effectief, vooral met shotguns. En veel mensen die dat doen, die spelen met een scuff controller. Maar ik heb gewoon, denk ik, hele goede reflexen. Ik weet waar de knopjes zitten. En ik gebruik ze... Ten volste. Nu hadden we weer een lekkere triple feed voor de UAV. Ja, die was echt eventjes heel erg nice. Nu eventjes kort afwachten. En de kill pakken. Headshot. En er komt er volgens mij nog eentje aan. Of dezelfde kerel komt er weer aan. Oké, we hebben in ieder geval... Kijken of je hier kan spannen. Jawel! Oh, zo leuk als je de spawnpoints kent. En dan staat er hier rechts iemand te campen. En dan komt er iemand achter me. Uh-oh.
Oh, hitmarker. Hitmarker van die afstand, nou ja. In ieder geval de Cobra en de Predator. Dus dat is zeker mooi. 23 om 10, een 2KD, dus dat is tot nu toe gewoon prima. Dus kijken, dan gaan we hier de kerel pakken die daar loopt. Oh nee, dan komt hij net op het dak. Dom, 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 dom. En hem hebben we... Hoe was dat een headshot? Nou ja, het zal wel een Semtexje gooien. Ik kan een dubbel kill. Oh ja, mijn Cobra maakte ook een kill. En dan komt er hierboven eentje. Oké, die heeft mij. Maar goed, in ieder geval mooi dat we voorstaan. Dat ik een 2KD heb. En dat ik gewoon lekker ga met mijn shotgun. Ik had niet verwacht dat ik zo lekker zou gaan. Aangezien ik nog niks heb unlocked op mijn spas. Ja, behalve grip. Voor de rest heb ik nog niks unlocked van range of damage. En dat is toch eigenlijk best wel noodzakelijk. Bij de shotguns, vooral in Modern Warfare 3. Hier lag iemand... Oké. Die is al dood. Hier, 2 backrepen. Lekker. UAV inkallen. En volgens mij loopt er hier voor iemand. Ja, die heeft mij natuurlijk. Omdat ik nog mijn UAV in moest kallen. Ach ja, het zal wel. Semtexje gooien. We hebben die cap niet nodig. En ik zag je wel. Oeh, die was zuiver. Die was gewoon tactisch heerlijk. En jou heb ik ook. Terwijl mijn teammate op jou aan het schieten was. AFK, kerel. Hoe heeft de enemy nu weer een Cobra? Nou ja, het zal wel. Zijn er mensen gereeds kwit? Nee, ze zitten er nog met z'n zes in. Alleen daar ligt iemand te campen. En hem hebben we. En hierachter staat weer iemand. Ja, hoe hebben we die en hoe heeft de Cobra mij niet? Dat is mij een raadsel, maar ik vind het niet erg. Dan hebben we hem met heel veel hitmarkers. Jawel. En dan gaan we hier eens heen. Want hier beneden komt er weer iemand. Oh nee, Cobra, Cobra, Cobra. Oeh, yeah. Dit gaat echt supergoed. Nou ja, dan zit er hier iemand links te campen. Dus daar gaan we snel heen. Of hij staat weer AFK te zijn. Jawel. En dan gaan we dood. Wat ik eigenlijk wel verwachtte. Gaan we even snel de Predator inkallen. Want ik weet dat er daar 3 man stond of zo. Jawel, ik zie jullie wel. 2 man. Zeker niet verkeerd. Die kills pak ik ook maar mooi mee. Semtexje gooien daarheen. Terwijl die blijft hangen in de boom. Altijd leuk. En dan word ik gekild door een andermans Semtex. Vandaag veel video's geüpload. En jou heb ik ook, want jij lag in Final Stand. En dan heb ik al 2 hitmarkers erop. En wauw, hoeveel hitmarkers wil je hebben? Nou ja, in ieder geval kan ik de Cobra nu inkallen. En dan gooien we maar weer een Semtex die kant op. Aangezien ik daar iemand zie lopen, heb ik hem. Hitmarker en dood. Nice. Combinatie van de Semtex. En de shotgun. Super. Daarboven staat iemand. En hij heeft me. Wauw. Python. Ach ja. Uh-oh. Oeh, jammer dat hij me had. Anders had dat nog heel mooi kunnen aflopen. Daar de Semtex heen, want daar zie ik heel veel mensen lopen. En die sniper pak ik in zijn rug. En die kerel hierboven is al dood. En dan is het maar even kijken. Ik denk dat ze er achterin spannen. Jawel. Super nice bezig momenteel. Alleen, Oeh, gelukkig dat ik daar niet dood ging. 48-17. Dat noem ik nog eens een lekker potje Call of Duty Modern Warfare 3 met de shotgun. Super shotgun zondag. Ja jongens, bedankt voor het kijken. En nogmaals bedankt voor het abonneren. Alle nieuwe abonnees. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. En bedankt voor het kijken en adios.